paradise, hier is paradise ooit. Tegen wat de man, ja, maar zo een paradise. Dan gaan we Jezus, een beetje go to court. Maar nou, de Bijbel heeft 12 poort. Om die man, die daarna sabat die. Ja, man van je mag zeggen. Die man sabat. Maar vast waar je kwam, maar ze man wil ik kozen. Ook die sabat kan gebod hebben. Maar de nieuwe is zo. Ja, en dan moet je rustig bij mij, dat is zo nu dat. En look ja, die mensen zeggen, ja, goed. Ik weet of je mij, ja, ik ken deze jou weer zo. Maar dat je ziet, nou weet nog wat door ons in. Nou, wat is het? Dat is een probleem die dit is. Maar wat technologie? Maar christen, dan wil ik dat je naar voren gebod. Weet niet tijd. Dat wordt hij de man naar vervoerman. De man gaat naar Skapukoi zonder voor doen zijn schrift. Naar de vervoerman. En dan was sorry zo moet dat door ons even Skapukoi. De vervoerman ook toe, lees het. Boeken van Matthäus, hoofdstuk 19, vers 16. En Luku, wat zo'n bij kom. En hij heeft taki. Boem masra. Soorten boostani, wie moest je doen? Hoe kan die gaan kiezen Libi voor tego? Ja, maar gewoon Christus tak. Hey, soort boostani hem doen. Hoe kiezen Libi voor tego? Sana Libi voor tego. Maar kon nu kon er even kado. Een paradijs, hier is paradijs ooit. Tegen wat de man, ja, maar zo een paradijs. Dan gaan we Jezus, een beetje go to court. Maar nou, de Bijbel heeft 12 poorten. De paradijs van de Bijbel heeft 12 poorten. Dan gaan we nu voor de 12 stammen voor Israël tappen. We doen naar de 12 stammen van Israël. We doen een script op de poort. Dat is nou een VIP party. Je begrijpt? Lees go door. En hij heeft taki. Lees het. Pusang ene, je bent kari die boem. Wang model die zie, de boem. One model is een boem, Christus. Ja, gado. Dat die wani taki, gado. Maar efu, je wani kisi libi. Holy dem, gebod. You want to live there, go? Samen taki? Holy dem, gebod. So you go in a Skapukoi? Maar dat is zo net. Go back. In focus. Het boek van Matthäus, hoofdstuk 19, vers 17. En abetachi, jihadtachi. Sang ede, je bent kari mi boom. Wang namo, de disi de boom. Dat je wanitaki, gado. Dus Christus dat je maar gado want boom. Maar efu, je wani kisi libi. Holy dem, gebod. Dus if you want kiss libi there, go hoor de gebod. Dus so you go in a Skapukoi? Je hoort de gebod. Simpel. Je ziet nou op 10%. Je hebt je zegbaar. Je begrijpt? Dat is nou een puzzel. Gewoon op 10 simpel puzzel. Gewoon naar Johannes 10 bakken. Johannes dat taki. Want to jump ook in a Skapukoi. Zonder of waka a poort koi see. Dat wordt dat de vervoerman. Go back naar Johannes 10. Het boek van Johannes, hoofdstuk 10, vers 1. True. Pitachi jiutaki. Dat suma die zin op passa. Na in dat doro. Fukom. Na in dat Skapukoi. Maar a kren kom. Na in wat trafasi. Dat hij de wat vervoerman. Je ziet dat nou een voerman. Je nog go door een poort toe. Dat is Fafi. Daar go. Zij werkt ze mee, brada. Als ze afverdelen, zij dat zijn ook. Je zei, je nog kut dan van die streffenbering. Kan je de one man kado? If je nog sabi. Hey, if je laat 7 minuten kado toch? Dan moet je boem zijn zij kado. If je gaat naar PTD. Je nog kisa ko unu kondi. Je begrijpt? Dat die de jong boy dat die hoe de jan. Look wat hij zegt. Als je rift daarvoor kun je een nummer de. Draai papier. Een nummer ja, belu. Is van de jong boy go straf. Nee, zus, kook je wat snel. Wat snel man. Kook je wat snel man. Look ja. Go naar Johannes 1, vers 10. Zou wel eens.
10 zou willen lezen soms. 10 vers 1. We lezen ons aan gisteren voor het ons aan uit even snel. Want sa, alla hoe aan hemel, je hebt hemel. Je hebt gewoon je aan door dat. Oké, dan kon lezen ons aan in de Bijbel. Je leest. Johannes 10 vers 1. True, true. Bitachi jiutaki. Da suma disi no pasa na ini da doro fukom na ini da skapu boy. Ma a krenkom na ini matrafasi dat ide wa fufurman. Essa Christus está aqui. A mãe de coinha escapa coi. O tafasi, buiten a poort. En dan een vervoerman. Maar dat valt bij in de hemel aan juiste vast. Want dat ik hier vind ook naar poort toe voor passaguaini. Dat wat ik als cultuur doe op. Dat wat ik hier vervoerman. En de vervoerman nou door akkoorden konden. Dus dat ook. O lees ik hier naar a poort toe. A passie lees. Ga je me bij in akkoorden konden lezen. A boek van Matthäus, hoofdstuk 19, vers 16. En Luku, was Sugabe kom en abetaki die hemtachi. Boom masra. Zol tu sani, die moest doen. Fu mika hikisi libi fuego. Maar ik zie Christus, hij jongt ook doen, maar ik zie Christus. Dat zo'n toes aan hem doen. Ik ga niet lief tegen, ik ga gewoon kunnen voor mij. Maar ik zie Christus zo tegen je lees. En abetaki die hemtachi. Fu sang ede, lukari ni boom. Wang nomo, de disi de boom. Dat die wanitachi, gado. Kano gewoon boom, dat Jezus het tegen. Maar efu, you want to go in akkoorden konden lezen. Maar efu, you want to kisi libi. Holy them kabad. Holy them kabad. Holy them kabad. Holy them kabad. Dus dat wat ik van jou doe komen konden. In holy them kabad toch. Want dat ik even go aan een taal pas. Los voor een poort ja bepoti, ja een vervoerman. Ona openbare 14. Taki. Van jou doe aan je komen konden. Nou mijn pensje dat ik safe sani. Maar sang, afeyatifu, doa sanya ngau. Nou leli atusa skive in je Bijbel. Want meestal denken ze een poka, je kunt de vrij veel voorzien. Je kan je aan kijken. Kan ik ook niet van je, want ik kop ik kroon, dan pas je een losje. Dan ga ik weer moe. Je moet de pet jou niet naar zelfs aan de dwango. En dan loop je weer moe. Ik kan hem. Lelisa de wanida, Lelisa skive in je Bijbel. Lelisa die in je Bijbel. Het boek van Openbaring, hoofdstuk 14, vers 12. Ja, de patiëntie voor de Santa Wande. Als je nou patiëntie voor de Santa Wande, lees het. Ja, de disi holy dem commanderi voor Gado. Je holy dem commanderi voor Gado. Commanderi gaat gebod naar safe zijn, naar een wet. Je verstaan? Dan gaat dat briefie voor Jezus. Dan gaat dat briefie voor Jezus. Dus de hele idee in Jezus. Ja, maar los je poe voor de gebouwde voor Gado. Als dat de hele loos van de kerk. Zo zo bibi in Jezus. En ook dat bibi ons aan je dat daden no de nembaka. Dus dat bibi zo de woko na dede. Dus dat misa. Dat na sa de bara e preek. Maar bibi sama no lobi awe voor Gado. En wie toch een vijandelijk contact. Dus dat lees gewoon. Lees hij. Het boek van Jacobus, hoofdstuk 2, vers 6, 17. Zo schrijft hij, briefie. Die zien nog abi wanko, dan denk je wat dede sani. Zie, wie bij niet is zo'n de woko, maar dede. Want zou lezen in openbare 14 lezen elkaar? Het boek van Openbaring, hoofdstuk 14, vers 12. Ja, dat patiëntie voor de Santa Wande. Santa Wande, ga doen over kiezen de Santa Wande. Is dat de Santa Wande? Ja, dem de disi holy dem commanderi voor Gado. Holy dem commanderi voor Gado. Dan gaat dat briefie voor Jezus. Dat briefie voor Jezus. In een koppel de tussen de los. De tussen de waka samen hand in hand. Want in het Oude Testament, dan had geboden hoe we de enkele, de samen voor de ding. Maar sang, en wie doen we zo doen? Dus je bent een vrouw die nog toe, oké, maar wie doe je veel offer dadelijk. Dat wordt ik aan, dat doen we veel. Hoe sang? We zijn dat je moet doen, zo doen, voorbedacht te raden. En lobby kan doen. Een vrouw naar man ook, je moet eerst kapot aan offer dadelijk. Christus nee, nou laatste offer sadie. Ka offer no de mogi songo. Waarom moet ik sabi sa kadu aan voor wie? Voor daar jullie die worden de wet voor kadu aan bibi voor Christus. Deze goed. Het boek van Openbaring, hoofdstuk 12, vers 17. En de draak had hij de bron. Kom naar. De draak had hij de bron. Kom naar bron naar Tapura. En de draak had hij de bron naar Tapura Uma. En hij heeft een vette agentie heeft Siri. Die holy dem commanderi voor Gado. En die is Abi dat wordt dooi voor Jezus Christus. Ja, als maar je vindt die einde voor God.
Essa magia wala commander fukadu na nga ko toy penes fu Christus. E tu sane e waka sama missa, ya po couple de los. Ibu sang, e sama ko bot, sut ko bot isabi. Sut ko bot fu Christus isabi. Fu abe ibali sa. On gion, wakti dena sabat di. Ya mak ba ya maksen. Ini di masabat. Na fa swai ko ma sa mangweli ko si o ki sa ta ka ma bot ja pe. Ma de priwe iso. Yo, ala mo ulo sto iba pa na so ndu ja pe. En luko ya image se via. Ugo. Le pays de film là, il y a ta mais qui jamais ça. Ça, ils sont ouverts avec son mot ça. Ils sont ouverts avec son mot. Et c'est il y a bien faire, Chris. Et c'est il y a bien faire ta. Festive. Ana Jesse, ta ouvert au quoi d'oro c'est. Ta va vivre quoi. T'as problème qui est dit. On voit technologie. Et qui me sait lui manière. Et qui m'a scrapé là. On sait lui manière précis. 2 Timotheus 3 vers 6. 6. Niet 2 Timotheus 3 vers 6. Abay batak de silly woman. De doomasma. Sa lay na nga sondu na dengen kwa Christendom. Nukuhay ho sa ne preiki ape. Masabay batak ki kumasma sa preiki. Lees kim sa yabi soda. Daarom paste de voor krak in kerkie toch. En dan is zo sondu vrouw ik was zonde kerkie. Abay batak kwa vrouw na ka preiki. Maar de zonde vrouw. Zij gewoon mooi sa krak, gewoon sabat, tapa sabat. Lees geen Timotheus 3. Boek van 2 Timotheus, hoofdstuk 3, vers 6. Bikasi, dem soortu suma disi kroipi, kona ili dem oso. En dem chari dem dom uma. Sadenu? Dem dom uma. Lees maka. De soortu suma disi. Boek van 2 Timotheus, hoofdstuk 3, vers 6. Bikasi dem soortu suma disi kroipi, kona ili dem oso. En dem chari dem dom uma. Je ziet de lijn naar zonde. Hey, abay bataki. De soortu smaja, de Christendom man. De krampi gooi de osso voor de touma. Salay na nga sondu. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family.